De bewakers zijn boos, maar is een redo. 5 guys, 5 pop drops. Better get going. We better right get going. Run! Run it up! It's a croc, madame. We out here. Yo, we zijn hier in Utrecht. En ik ben hier bij het allerskerste skatepark van heel de wereld. Niemand heeft hier ooit echt geskate, denk ik. Het zou wel een skatepark moeten voorstellen, maar yo. Ik heb hier gisteren even geskate en ik ben echt een paar keer vies hard op mijn bek gegaan, yo. Hé, hey, maar ik film me met z'n bek. Ai, ai, ai. Dit ding staat hier zo fucking goed, als je hiervan op je bek gaat, dan val je nog eens lekker hard op. Dit. De clips die ik hier gemaakt heb, zijn redelijk hard, maar ik ben zo hard op mijn bek gegaan, omdat deze rare kooping er zo schijf uit zit. Yo, ik ben gewoon. Besef dat dit ding, dit is niet eens gebruikt. Die rij is nieuw. Als je daarop staat, dan denk je van, wee, niemand is hier ooit opgehuist. Maar er zit een rij daarachter waarom er nog niemand is opgehuist. Het skatepark is doomed, man. Je kan hier niet skaten. Het is vandaag maandag en dit is mijn ochtendritueel. Kijk hoe slecht dit skatepark is. Yo, het is niet dat je in dit rare zwembad kan skaten ofzo. Fucking sketches. 50-50 ooit. Skip deze spot of ik ga weer op mijn bek, joh. Ik vroeg net aan iemand, waar ligt de hesp? En kijk, als wij niet eens begrijpen wat hesp was. Dit is geen hesp. Dit is geen hesp, bro. What the f***? Yo, taalprobleem. Communicatieproblemen. What the fuck? Ze hebben hier ook witte eieren. Yo, dit is international, hè? In België hebben we alleen bruine. Wat is dit? Rare paasei. Biologische eieren, because I make the difference. Hey. Dan sluit je je rugzak, dan kan je naar buiten wandelen zonder probleem, boy. Kijk, niet dat ik dat ooit gedaan heb, maar snap je, ik heb zo wel eens iets meegenomen. Ik doe dat niet meer, want sinds dat ik dat keer heb gedaan in de lezen, heb ik daarna een hele fucking dag unluck gehad. Er gebeurden alleen maar kutte dingen die dag. Dus sinds dat moment geloofde ik van, als je iets steelt in een winkel, of iets meeneemt zonder te betalen, dan heb je gewoon de hele dag karma. Je hebt de hele dag bad luck als je iets snapt uit de winkel. Ik weet dat het leuk is. Het gaat niet echt om het geld besparen, het gaat meer zo, hey, I got the drink. Nu gaan mensen zeggen dat ik zwaar kleptomaan ben. Yo, what the fuck? Ik weet niet waar mis is met deze camera. Het is pretty kapot. Maar hey, dus onthouden, don't steal kids. Stay in school. Don't steal shit in de lijzen. Bad luck. Hey. Ik kook veel. Ik heb ook kooklessen gedaan en zo. Ik meester de Belgische koken. Even voor jullie het weten, ik kan 4 dingen maken. Een spiegel-ei, een roer-ei, omelet en croque monsieur. Croque madame. That's what you call in Belgium is a croque madame. You see here, this double cheese, double hasp, yo. Hey. Mijn oma zegt altijd dat je niet te veel boter of zout kan gebruiken. Het is correct. Je kan niet te veel boter gebruiken. Dus hoeveel boter doe jij in de pan? Er slapen hier mensen naast. Hey, sorry, dit is niet mijn keuken. Beautiful kitchen, about to fuck it up. Dit noem ik toast, getoast in boter. Wow. Als je niet zeker bent of dat lukt, is meer boter. De rest is redelijk simpel, maar het ei. Alleen als je level 3 cooking bent, kan je deze, oké? Okay? Doe deze hier even, yo, even daar. Meer boter. Zoals je ziet, meer boter. Ei, ei. Omdat ik er zoveel zout heb, echt, dan spettert deze shit meer zout. Pas dat die ei niet ontploft in je oog, want die bubbelt zo heel de tijd en dan... Je kan in je oog openspringen, maar dan ben je geen level 3, snap je? Als het ei ontploft in je oog, ben je geen level 3. Yo, taste this. Tell me what you think of croque madame. It's a croque madame. Yo, echt wacht. Veel boter gebruikt, dat doet. Dat proef ik. We don't play Fortnite. Als ik win.
Dan gaan we meer Moonrocks halen. Nee, kom op, laat mij nou alsjeblieft even. Nog één putje. Oké, nog één putje. Oh! Ah, what? I obviously shit. I'm not wearing any clothes at the moment. I'm about to play some Fortnite. Oh fuck, it's Scar! Fuck! Fuck him up! Fuck him up! Fuck him up! Oh! Bitch! Don't fuck with me! Fuck him up! Veel meer dan dat je kan. Nu nog 10 seconden. 9, 8, 7. Oké. We hebben stil stabiel gedaan. Hou je in een skatepark in Utrecht? We zijn wel in het verkeerde skatepark, we gingen normaal ergens anders, maar. We zijn hier. Ik drink nooit. Ik denk dat ik wel ga moeten overgaan straks, maar. Boys. We are here. Losing track of my skateboard. I can do a double kickflip. Big burgers. Five guys, this okay. Big dick burger alert. Big dick big burger. Boy dicks. You eating that? Hi. That's a big boy burger. Je hebt toch 5 guys in Antwerpen, maat. Altijd heel semi geweest over een hamburgers. Ik kan betere hamburgers maken thuis. Deze 5 guys echt heel erg lekker. Ja, deze 5 guys is echt lekker. Deze tomaten zijn wel vers. In Antwerpen hebben ze geen verse tomaten, bro. Redo? Redo. Hey, ik heb hem niet. Redo. De bewakers zijn boos, maar is een redo. 5 guys, 5 pop drops. Hey! Don't forget about my jalapenos, so I'm leaving this shit right here. Leaving this shit right here. I'm sorry, bro. You just did a kickflip, man. Big ups. Better get going. We better get going. Run! Run it up! Don't gas me! They said I couldn't skate in the station anymore, so I quit skating in the station for now. For a few seconds. And then we going back in. Where are we going? We going home, brother. We going home. We going home. After a long day doing shit, we going home. Het is geen melk. Het is wel melk. Het is geen melk. Biologisch een halfvolle melk, dat is prima. Hij is good. Dit is toch geen probleem? Ik neem deze halfvolle Hollandse melk. Je kan al van iets drinken voor je het koopt? Ja, tuurlijk, want je koopt het toch. As long as you buy it. Gaan we sushi halen? Hey joh. Wie zit ik? Gaan we sushi halen? Fuck sushi. We only gonna buy some milk. We finesse the sushi. Ja.
Deze video heeft geen einde. Hij stopt gewoon hier. Ik kies dat hij hier stopt. Bedankt om te kijken. Kijk vanavond ook naar Twitch, want daar ben ik vanavond. Deze video is klaar. Tot de volgende keer. Martijn's kanaal staat in de beschrijving. Studeer, wijk. Fijne wereld hier dan, bro. Got some great shoes, got these new pants, got great shoes, man. That's a beautiful outfit, man. Shoes and a t-shirt, thanks for money. See you next time.